zit op die perk, Carbetti Messelwier. Wat houdt dat precies in? Het is een groep jongens die hier als 6 alleen hebben ze een team opricht die oudejaarsdag Carbet zetten, dit al je regelen, een tent, de bussen, de carousel, de grote minion, de grote kanaal en die regel je dat. En die zie je wat sponsors, die zetten het spel klaar op die voorraad. En dat gaat eigenlijk al jaren zo trouw en het gaat hartstikke goed. Ze vinden dit mooi en het gaat ook hartstikke goed. Het is al je veilig. En hoe lang ga je hem nou trouwen hier met dit feest? Officieel met 5 uur dienwijzen, dan mogen we niet meer zitten. Dus ik in verband met alle coronamaatregelen, 5 uur.